Nou, dat gaat om twee dingen. Zoals je ziet zijn wij altijd bezig geweest om het Fries gewoon goed op de kaart te krijgen. We willen het gewoon in de grondwet hebben. En we willen eigenlijk dat de stiepje voor de Omroep Friesland ook overeind blijft. En waarom is het voor ons van belang? Omdat het een tweede rijkstaal is. Het is gewoon een taal die enorm geworteld is in het Friese. En waar we voor moeten zorgen dat we dat gewoon heel goed koesteren. En dat we dat ook nog eens versterken. Maar zou ik echt verlet van wezen om een verkeersprogramma in het Fries te lezen? Weet ik niet. Vind ik moeilijk om te beantwoorden. Ik denk het wel. Want het gaat natuurlijk om dat mensen in hun heitentaal, in hun memmentaal moet ik natuurlijk zeggen, gewoon goed bediend kunnen worden. En met dit verkiezingsprogramma in het Fries kan dat gewoon. Nou ja, het het er mooi te maken dat er een signaal al wordt naar Friesland van het is voor u wichtig. En wij willen graag dat de mensen de mogelijkheid hebben om het verkiezingsprogramma in het Fries te lezen. Er zijn een heel soort mensen die dat net doen, omdat ze het volle makkelijker in het Nederlands lezen kennen. Maar er zijn ook mensen die er belang bij hebben en die er belang aan hechten om een Friestalig verkiezingsprogramma lezen te kennen. En daarvoor die worden bezinnen door u op deze wijze. Ja, zou het echt extra kiezers misschien ook wel loeken kennen? Dat weet ik net. Misschien zijn er mensen die zeggen van ik heb al een warm hart voor de ChristenUnie. En nooit ze dit over is helemaal voor mij de druppel voor de ChristenUnie. Dat zou best kennen. Maar ik ken er geen garantie van zelf.